Volley druk daar van Sanchez en José Maria. Controleerde Bandeja van Sanchez om weer dat net over te pakken. Ook daar weer maar kort in de verdediging gedwongen. En nu het gevoel bij Sanchez. Maar kijk eens even, nu wordt het de flipperkastpadel. Oei. José Maria, alles valt binnen zich. Die ook. Sanchez gaat er nu voor. Is eigenlijk niet zo'n lekkere smash. Daar, mooi gepakt door Rodriguez. Maar dan is de baan verder open. Dat doet ze nog handig, Rodriguez.